Ik ben Mike Handrats, 18 jaar, ik woon in Eindhoven en ik doe trial op hoog niveau. Trial is een evenwichtsport op de motor, waarbij je een parcours aflegt in 1,5 minuut. Waarbij het de bedoeling is dat je hem aflegt met zo min mogelijk strafpunten. En op het einde van de wedstrijd worden de punten bij elkaar opgeteld. En degene met de minste punten wint de wedstrijd. Mijn opa en mijn vader zitten al heel lang in de motorsport. En toen wij al vanaf kleins af aan kregen wij ook een quadje. En toen zijn we daarmee begonnen. En toen zijn we eigenlijk verder gegaan naar de trialmotors. Hoe ik ooit op dit niveau ben gekomen is veel trainen, veel tijd erin gestoken, sporten, aan de conditie werken, jezelf beter maken. Zowel dat ze 3 à 4 keer per week dat je gaat trainen op de baan om je fouten te stellen. Wat je nodig hebt om te beginnen is ten eerste een trialmotor. Beschermende kleding zoals laarzen, broek, shirt, handschoenen en helm. Vaak ook kniebeschermers, rugbescherming. Wat er mis kan gaan met trial is, je kan een obstakel nemen waarbij je valt. Ja, dan is de kans wel dat je gewoon hard op de grond valt of dat de motor je nakomt of dat je zelf een blessure krijgt. Waar ik mezelf zie over 5 jaar is toch wel Europees kampioenschap weer. En het Nederlands kampioenschap weer gaan afrijden.